Komt graag naar het kinderkanon. En deze actie van de dames van Club op een valreep leidt nu tot veel commotie in Sittard. Mensen denken dat de ludieke kaartjes die afgelopen weekend uitgedeeld werden tijdens de kinderoptocht echt toegang geven tot het carnavalsevenement Kanon van het Balkon. Maar dat kanon is met 12.000 bezoekers uitverkocht op een afgesloten Sittardse markt. Er is een heel plan gemaakt, een veiligheidsdossier gemaakt en dus bereikt nu value op de markt mogen komen. En ja, dat is het. Dus ik zou ze heel graag binnen willen laten, maar het mogen we niet in het kader van de veiligheid. Maar hoeveel kaartjes zijn er uitgedeeld? Dat durf ik bijna niet te zeggen, maar vooruit. We hebben 1000 kaartjes laten drukken en die hebben we allemaal uitgedeeld. Ja. Dus er zijn vuil neppe kaartjes in omgang. Ja. En kan je je voorstellen dat jullie denken van ja, dit is een echt toegangskaartje tot het kanon? Ja, eigenlijk niet, want anders hebben we dat natuurlijk nooit zo uitgedeeld. Maar ja, goed, toch is er verwarring. Het lijkt wel Champions League finale. Ja, vasteloven, dat is ook topsport. De vorst van de Marotte ziet de humor van de actie, maar maakt zich ook zorgen over het feit dat de kaartjes worden aangeboden op Marktplaats. Voor het eerst organiseren de Marotte het kanon zelf en de regels voor de vergunning zijn streng. Het is natuurlijk heel erg jammer dat dadelijk nu daar ga je het voor betaald hebben en die voor de post er niet binnenkomen. Dat zou natuurlijk enorm spijtig zijn. Want dan kan ze alleen maar een kaartje binnen krijgen als je een e-ticket hebt. En dat is een heel ander kaartje. Toch zat er ook wel een diepere gedachte achter de actie van Nicky en Annemiek. Want nu de vasteloven steeds meer richting festival neigt, met meer regels, minder spontaniteit, wil Club op een valreep graag terug naar de oorsprong. Opa en oma, samen met de kleinkinderen, naar het kanon zoals dat vroeger kon. We willen wel aandacht voor het kinderkanon. Een paar jaar geleden, toen het kanon nog zonder kaartje was, koos iedereen lekker het kanon op, de markt op. En dan waren er alle dansclubs, alle scholen en die deden optredens, die trooien erop. En dan gingen ze naartoe. Al die kinderen die speelden op de markt. En dat vonden we weer nu zo chic. Dat wouden we eigenlijk echt terug. En om een strijdkreet nog 1 keer kracht bij te zetten, schieten Nicky en Annemiek vanmiddag hun eigen kanon af. Een confetti-kanon. Meer wordt het niet.